Hallo, welkom terug op mijn kanaal. Vandaag even een filmpje in het Nederlands. Ik ga vandaag uitleggen wat een zoutwater aquarium ongeveer moet kosten. Ik wil er even bij zeggen dat ik niet van een winkel ben en dat ik dit puur doe op mijn eigen ervaring. Ik ga mijn eigen aquarium als voorbeeld gebruiken. Ik zal hierbij niet de vissen, schelpdieren en koralen meenemen, maar enkel de basiselementen. En aan het einde van deze video zal ik de totale kosten bekendmaken. Het aquarium wat je nu voor je ziet is de Red Sea Reaver 250. Deze kost nieuw zonder lampen 959 euro ongeveer bij de meeste winkels. En met lampen kost dit aquarium ongeveer 1800 euro. Mijn aquarium was niet nieuw toen ik hem kocht. Dus ik meen dat ik er 700 euro voor heb betaald. Goede lampen voor een zeeaquarium zijn erg duur. Er zijn verschillende soorten lampen. Maar ze zijn essentieel voor de look van je aquarium en ook zeer belangrijk voor de groei van je koralen. De lampen die bijvoorbeeld bij dit aquarium horen zijn de Red Sea Reflets. Deze kosten 240 euro, maar dit is nog zonder arm. De arm zelf kost 65 euro. Ik heb zelf Hydra's. Dit zijn lampen van Aqua Illumination. Ik heb de 52 en de 26. Ik heb deze op Marktplaats gekocht voor 300 euro plus de armen / de beugels waren 150 euro. Naast de lampen is natuurlijk de temperatuur van het water heel erg belangrijk. Hiervoor heb je een thermostaat nodig. Ik heb een thermostaat van Eheim. Deze kostte mij ongeveer 30 euro. Deze thermostaat ligt in de sump. Het is ook handig om in de sump een skimmer te hebben. Prijzen variëren voor dit model tussen de 200 à 400 euro. Deze Octo die je hier ziet kostte 200 euro. Verder kan een UV-filter heel handig zijn, omdat het eventuele parasieten in het aquarium kan voorkomen of vernietigen. Ik heb deze gekocht voor 30 euro op Marktplaats. Daarnaast gebruik ik filtersokken die eens in de zoveel tijd vervangen moeten worden. De kosten voor de Red Sea filtersokken voor twee stuks is 18 euro. Verder is een opvoerpomp erg belangrijk en ook handig als je deze kan instellen. De prijzen variëren tussen de 60 en 160 euro. Je kan nog goedkoop op AliExpress kopen, maar ik zou geen risico nemen met een essentieel onderdeel van het aquarium. Ik zelf heb een Jekot DC pomp voor 70 euro gekocht. Verder heb je een groot stekkerblok nodig. Ik heb een dubbele met knoppen waardoor ik bijvoorbeeld elke keer als ik een waterwissel doe de pompen tegelijk uit kan zetten. Dit blok kostte mij 50 euro. Voor stroming in de bak zijn uiteraard stromingspompen nodig. De prijzen variëren tussen de 18 en 300 euro. Bijvoorbeeld een MaxPact kan de stroming zelf bepalen. Ik heb wat goedkopere. Dit zijn Wavemakers van Blue Marine en deze kosten maar 23 euro. Een net voor een aquarium als deze is ook belangrijk, zodat er geen vissen uitspringen. Dit net kostte 50 euro van Red Sea, maar je moet hem ook nog zelf in elkaar zetten. Iets wat vrij handig is voor een zeeaquarium is zeewater. Je kan dit kopen in een winkel, of je kan het zelf maken door een osmoseapparaat te kopen en het osmosewater te mengen met zout. Als je zoals ik om de week wil verversen, is het wel veel heen en weer rijden. Ik heb daarom gekozen voor één osmoseapparaat. Deze kostte mij 45 euro. Een emmer zout kan je mijns inziens beter groot inkopen, omdat dit goedkoper is en je het ook heel vaak nodig hebt. Het zout dat ik koop is van Aquaforest. Zoals je kan zien betaal ik daar 50 euro voor 22 kilo. Als het osmosewater wordt gemengd met zout, is het handig om dat te kunnen meten. Dit kan je doen met een refractometer. Een refractometer kost op internet tussen de 27,50 en 52,50, maar mijne komt van Marktplaats en kostte mij 20 euro. Een ander belangrijk onderdeel van het zeeaquarium is het steen. Steen filtreert het water, bacteriën kunnen erop leven, net als koralen, en vissen kunnen erin schuilen en voelen zich veiliger onder of tussen de stenen. Levend steen is vaak aan de dure kant en ik durf het zelf niet aan omdat ik niet weet of er parasieten op zitten. In plaats daarvan gebruik ik dryrock en reefrock. In mijn aquarium heb ik ongeveer 20 kilo gebruikt, wat neerkwam op 200 euro. Een zak zand voor in het aquarium kan je al kopen vanaf 11 euro, maar kost gemiddeld rond de 15 euro. Levend zand is weer wat duurder en kost ongeveer 40 euro. Ik heb zelf twee zakken van 15 euro gebruikt. Ik denk dat dit ongeveer de basis is voor een zeeaquarium. Je zou later kunnen overwegen om bijvoorbeeld nog een testset te kopen, een doseringssysteem of een koeler. Een koeler is in de zomer een must. Maar ik zelf gebruik een ventilator die ik achter mijn lampen kan leggen. Je hebt dan nog geen vissen en ook geen koralen. Hou er rekening mee dat zoutwatervissen een stuk duurder zijn dan zoetwatervissen. En dan nu de conclusie. De totale kosten bedragen 1827 euro.
dan heb je nog geen vissen, koralen of middelen om nitraat of fosfaat te verlagen, zoals een refugium of notebox. Ook heb je nog geen magneet om je ramen weer schoon te maken. Hiervoor verwijs ik je naar mijn andere video. Je hebt daarnaast ook te maken met je energierekening en de kosten van het water natuurlijk. Ook mis je dan nog het voer voor de vissen en een eventuele quarantainebak. Ik adviseer altijd om een quarantainebak te houden als je een nieuwe vissen wil gaan toevoegen. Want één vis met een parasiet kan alles wat je maanden, jaren hebt opgebouwd vernietigen. Als het je leuk lijkt om een zeeaquarium op te bouwen, zou ik je willen adviseren om klein te beginnen. Denk bijvoorbeeld aan een waterbox mini. En als je groter wilt gaan en het niet te duur wil maken, kijk dan eens rond op Marktplaats, want heel veel mensen die doen een aquarium weg met alles erbij. Dit is vaak goedkoper dan alles apart te kopen. Bedankt voor het kijken. Liken en abonneren wordt gewaardeerd. Dankjewel.